Volgende stap in Bouwsluis gaat voor overlast zorgen. Het is woensdag 11 december. Dit is Zeeland Nu. Aanleg van dienstenhaven begonnen. Man overlijdt na ongeluk met container. En hertenvlees uit Zeeland. Dag dames en heren. De bouwwerkzaamheden aan de Nieuwe Sluis komen nu wel heel dicht bij de binnenstad van Terneuzen. Vandaag is officieel gestart met de aanleg van een nieuwe dienstenhaven voor de sleepboten en reddingsboten. Zo dicht bij de stad dat het voor overlast kan zorgen bij inwoners. Zo werd de start van de bouw aangekondigd. En zo moet hij eruit komen te zien. De nieuwe dienstenhaven bij het sluizencomplex in Terneuzen. En hier komt hij ongeveer te liggen. Een andere plek dan voorheen vanwege de aanleg van de Nieuwe Sluis. Deze liggen hier in Terneuzen om bij de zeevaart te helpen, te assisteren. En die moet ook natuurlijk een lichtplaats hebben. Nu is hiernaast een steiger, is een open steiger, maar die ligt half tegen de middensluis aan. Straks wordt de voorhaven veel groter en lagen de sleepboten eigenlijk los in de voorhaven. En in de Tweede Kamer is een motie aangenomen dat hier een dienstenhaven gebouwd moest worden. Bij deze nieuwe dienstenhaven hier in Terneuzen moeten onder andere de nieuwe onderkomens worden gebouwd voor Multraship, de Koninklijke Marechaussee en de Nautische Verkeerscentrale van Rijkswaterstaat. En nu komen de bouwwerkzaamheden behoorlijk dicht bij de binnenstad van Terneuzen. De mensen in Terneuzen gaan deze bouw denk ik wel merken. We gaan deze damwanden die we hier inslaan, gaan we overdag erin slaan. Dat betekent van 7 uur 's morgens tot 7 uur 's avonds. Dat doen we door trillen, dus niet door echt heiwerk, maar door te trillen. En bij het trillen wordt bij de plank eerst een blok erop gezet dat heel hard gaat trillen. Dat hoor je als die aangaat en dat hoor je ook wanneer het apparaat weer uitgaat. De trillingen, maar ook geluid en grondwater, worden op en rondom het bouwterrein van de Nieuwe Sluis gemeten. Daarvoor hangen er op verschillende plekken dit soort kastjes. Bij dit soort kastjes worden trillingen gemeten. En deze trillingen kunnen dus ontstaan door auto's die voorbij komen, door vrachtwagens. En af en toe ook door werkzaamheden bijvoorbeeld aan de sluis. En die worden hier opgeslagen en die vangen wij op en beoordelen wij. De trillingen worden continu gemonitord. Als de trilling echt zwaar is, dan wordt er meteen aan de bel getrokken. Maar zover is het nog niet gekomen. Eigenlijk valt het tot nu toe heel erg mee. We hebben een paar overschrijdingen gehad, maar die konden wij niet linken aan onze werkzaamheden. Dus dat zal een vrachtwagen geweest zijn. Dus tot nu toe is eigenlijk heel weinig gebeurd. En dat is goed, lijkt mij. Ja. Voor de werkzaamheden aan de nieuwe dienstenhaven is bewust gekozen om de damwanden in te trillen en niet te heien. Om zo overlast zoveel mogelijk te voorkomen. De trilwerkzaamheden voor de bouw van de dienstenhaven duren nog tot april. De dienstenhaven zelf wordt over 2 jaar in gebruik genomen. Het slachtoffer van een zwaar ongeval bij een bedrijf in het havengebied is aan zijn verwondingen overleden, meldt de politie. Maandagavond kwam de man onder een container terecht bij een op- en overslagbedrijf aan de Monacoweg in Vlissingen-Oost. De man is gereanimeerd en naar het ziekenhuis gebracht, waar hij uiteindelijk alsnog is overleden. De politie doet geen mededelingen over de leeftijd en woonplaats van het slachtoffer. De inspectie Sociale Zaken en Werkgelegenheid onderzoekt het dodelijke ongeval. Volgend voorjaar start het echte ontpolderen van de Hedwigepolder, om er een natuurgebied van te maken met eb en vloed. De precieze datum werd bekendgemaakt op een informatiebijeenkomst net over de grens. Opvallende afwezigen de actiegroepen tegen het ontpolderen. Toch ook bij deze belangstellende dubbele gevoelens. Wat ik goed vind is dat het gaat om natuurcompensatie, daar ben ik volledig voor. Wat ik minder goed vind is dat juist om dit stuk polder gaat. De Hedwigepolder was eigenlijk een hele mooie polder. En om eerlijk te zijn, als ik er nu ga kijken, dat doet wel, mijn hart doet dat wel pijn. Anderzijds zal er een enorme perspectief komen voor het toerisme. En zullen we andere mensen hier kunnen genieten van het mooie polderlandschap. Na 4,5 jaar moeten de werkzaamheden klaar zijn en wordt de dijk naar de Westerschelde doorgestoken. Er moeten meer mensen bij in de zorg. En om dat op termijn voor elkaar te krijgen, worden zorgambassadeurs ingezet op middelbare scholen. Die moeten scholieren warm maken voor de zorg en de laatste twijfelaars over de streep trekken. Ik denk vooral die waardering van die mensen die je krijgt. Mensen beter maken, mensen een soort van wel gelukkig maken in misschien wel de laatste fase van hun leven. Ik denk dat dat wel echt, het voor mij tenminste, is wat er zo mooi aan is. Een hoge werkdruk en laag salaris ten spijt.
je kiest ervoor toch? Je weet wat je kan verwachten. Je weet dat de lonen niet heel hoog liggen. Je passie gaat voor het geld? Ja, bij mij wel, ja. De ambassadeurs denken zo'n 5 mensen te hebben overtuigd. Al was dat niet bij iedereen nodig. Ik heb ook een grote zus. En die zorgt ook heel goed voor mij. En... Dus omdat je zus goed lief voor jou is, ga jij de zorg in? Eigenlijk wel, ja. Tijdens de bouw van de toekomstige Scheldewijk in Vlissingen moest een flinke laag grond worden afgegraven om de Japanse 1000-knoop die daar woekerde helemaal weg te krijgen. De exotische plant rukt op in Zeeland en richt veel schade aan. Omdat afvalverwerkers de Vlissingse grond met plantenresten niet wilden verwerken, werd er naar een andere oplossing gezocht om de planten te laten verdwijnen. Dat werd dit bassin, gevuld met zeewater, met op de bodem de vervuilde grond. En het idee is dat de Japanse 1000-knoop door het zoute water zal verrotten. Studenten van Hogeschool Zeeland onderzoeken de plantenresten tijdens dat proces. En in het najaar van 2020 moet duidelijk worden of deze aanpak werkt. Misschien staat hij bij u wel op het kerstmenu, een stukje hertenbiefstuk. En het kan dit jaar zomaar zijn dat het vlees uit Zeeland komt. De familie Noordhoek uit Wolvaartsdijk heeft de afgelopen 3 jaar een edelhertenfokkerij opgezet. En dat vlees is nu te koop. Dit is de eerste edelhertenfokkerij van Zeeland. En hier lopen zo'n 60 moederhinders rond. En je ziet het, al die vrouwen die eten uit Henk Noordhoek zijn hand. Is er wel behoorlijk verwend hier of niet? Ja, zeker. Goed gras, allemaal hagen aangeplant die of we de herten ook kunnen eten. Dus goed, dus goed. In de zomer lopen ze op het gras en in de winter laten we ze naar binnen om ze het voer te geven ja, wat ze buiten eigenlijk niet meer kunnen vinden. Het boeren wordt al 55 jaar gedaan in dit familiebedrijf. In deze stallen vind je zo'n 72.000 scharrelkippen. Maar toch moest er nog een edelhertenfokkerij bij komen. Dit heeft voor ons nog leuker gemaakt. Het is een stukje verbreding, een stukje nieuwe uitdaging. Het is wennen, het is veel leren en veel nadenken van goh, hoe denkt een hert, wat is het gedrag van het hert. Maar als je dat helemaal een beetje gaat kennen en herkennen, dan wordt dat met de dag leuker. Een hert is natuurlijk een vluchtdier, dus ja, ze willen natuurlijk altijd wegvliegen. Dus je moet natuurlijk zorgen dat de rust erin blijft en ja, je moet wel leren geduld te houden. Dus jullie moesten de herten leren lezen? Absoluut, ja. Dat is het juiste woord ervoor. Op en rond de boerderij lopen nu 2 roedels met ongeveer 30 hinders. Bij elke roedel staat 1 bok en alle vrouwtjes krijgen daar elk jaar een kalfje van. Maar dan hebben ze er maar druk mee, toch? Daar hebben ze zeer druk mee, ja. Die bokken, voordat de bronstijd begint, zijn die op moddervet. Maar zodra de bronstijd begint, dan ja, dat heeft te maken met daglengte en al, dan gaan ze ook die bokken niet meer eten. Dan worden ze broodmager. Te puur door achteraan de hinders te lopen. Vandaar dat het wild ook wel eens gebeurt dat natuurlijk die bokken overlijden, want dan zijn ze zo mager na de bronst dat ze dus ja, geen reserves meer hebben om de winter door te komen. Dat zal hier niet zo snel gebeuren. Er is genoeg voedsel voor de dieren. De kalven blijven ongeveer 1,5 jaar op de boerderij en gaan daarna naar de slachterij. Het vlees komt vervolgens hier terug om verkocht te worden. Ik hoef ook niet te raden wat er bij jullie op het kerstmenu staat. Ja, hertenvlees natuurlijk. En ik hoop bij heel veel mensen. Inwoners van de gemeente Veere staan positief tegenover het toerisme in hun gemeente. Er wordt veel geld mee verdiend. 1/4 van de inwoners werkt in het toerisme. Maar nu het aantal toeristen zo fors groeit, neemt ook de overlast toe. Hoeveel toeristen kan de gemeente nog aan? De toeristen zijn natuurlijk nodig voor de omzet van de... Ja, daar leeft eigenlijk de provincie van. Dus dat is wel zo. Maar ja, dan moet je ook de lasten die je ervan hebt, moet je dan wel voor lief nemen. Er zijn hier in de gemeente Veere al 10 keer zoveel toeristen per inwoner dan in Amsterdam. En dat gaat de komende jaren alleen maar toenemen. In Veere is de verwachting dat er 2,5 miljoen overnachtingen bij gaan komen. Maar hoeveel kunnen de dorpen nog aan? In onze perceptie dient Domburg een familiebadplaats te blijven. Dat is ook het aantrekkelijke van Domburg. En wij moeten met z'n allen ervoor zorgen dat het geen pretpark wordt. Uit onderzoek blijkt dat in alle dorpen inwoners de verkeersdrukte het grootste probleem vinden.
Er rijden steeds grotere stromen auto's door de dorpen. Er zou een rondweg rondheen moeten komen, want het gaat nu allemaal door het dorp. Nou, je kan bijna niet oversteken als het heel druk is. In Domburg zijn de problemen het grootst. Al jaren. Kijk, als wij dus een transferium aanleggen net buiten de kern Domburg en men leidt daar het verkeer naartoe, dan houdt men het verkeer buiten de kern. In Domburg hebben we een stuk verkeer en daar zouden we goed moeten kijken van kunnen we dat verkeer bijvoorbeeld als we wat meer autoluw in Domburg willen zijn, hoe kunnen we het verkeer dan omleiden? Daar hebben we wel ideeën over, maar nog niet echt omlijnd. Twee belangrijke dingen zijn ook de wegen naar de kust via Achterkerken en via Grijpskerken. En dat wordt ook echt als knelpunten benoemd. En we hebben ook afgesproken dat we daar volgend jaar goed onderzoek naar gaan doen hoe dat eventueel opgelost kan worden. Ander probleem is de verbed- en breakfastisering. Woonhuizen en boerenschuren worden in hoog tempo omgebouwd tot bed and breakfast. Een voorstel zou kunnen zijn, iemand die dus in Domburg een woning opkoopt met een permanente bestemming, moet daar ook zelf gaan wonen. Kijk, steden als Amsterdam die hebben dit beleid ook al min of meer ingevoerd. Waarom Domburg niet? Dan heb je geen last meer van die schijnconstructies. Dan heb je geen last meer dat er in een normale buurt, in de rijtjeswoning, ineens een bed and breakfast verschijnt. Met 8 tot 10 toeristen die 5 auto's moeten parkeren. Die in de tuin, als het mooi weer is, barbecuen, een wijntje drinken. Ja, ik kan dat allemaal goed begrijpen. Maar dat is wel overlastgevend voor de buurt. Het gemeentebestuur wil de regels aanscherpen. Dat je duidelijke richtlijnen en regels maakt voor waar mensen zich aan moeten houden. Maar dat dat ook voor de bestaande gevallen, want die zijn er natuurlijk ook, dat het ook acceptabel is. Want heel veel mensen hebben natuurlijk in het verleden geïnvesteerd. En ja, die mensen die hebben ook recht op dat ze een goede behandeling krijgen, zodat het niet meteen afgenomen wordt. Inwoners vragen om maatregelen. Het gemeentebestuur bezint zich. Maar duidelijk is dat er maatregelen genomen moeten worden. Want de komende jaren komt er een golf aan toeristen op de kustdorpen af. De dag begon grijs en het werd wel iets zonniger, maar echt uitbundig werd het niet. De temperatuur liep op tot 7 à 8 graden. Vanavond kans op buien. En morgen is dan vergelijkbaar. Overdag droog met wat zon en 's avonds regen. Wel meer wind morgen. Zometeen Nieuwe Zeeuwen. Hoe vergaat het vluchtelingen in Zeeland? Duidelijk maken wat je wilt is niet altijd even makkelijk. Heb jij van? Van later. Van. Wat bedoelt u? Ja, met handen en voeten dus. Dat is nu Nieuwe Zeeuwen. Gevolgd door het weer met Jules. En ik zeg alvast een hele fijne avond.